That's good. Bijzonder. Ya, puji Tuhan saudara, kita tinggal berapa hari nih di 2012? Prijs God, hoeveel dagen hebben wij nog over om dit jaar af te sluiten? Vandaag is de 18e. 13. Na vandaag is 13. Tinggal 13 hari. Nog 13 dagen. Saudara yang berjemaat di Hermon atau mengikuti agenda Hermon selama minimal 2 bulan. Voor degenen die hier 2 maanden aanwezig zijn, of in ieder geval de programma van Hermon volgt. Saudara akan ngerti bahwa di Hermon ini kita siap-siap apa saudara? U zal begrijpen dat wij nu onszelf aan het voorbereiden voor, wat gaan we doen? Om? Take off. Ready to take off. Dus wij zijn onszelf aan het voorbereiden om te vliegen. Ready to fly. Ya, cuma di dalam jemaat kita diajarkan untuk mempersiapkan segala sesuatu. En aan ons wordt geleerd dat wij alles moeten voorbereiden voordat wij gaan vliegen. Saudara mau naik pesawat terbang, boleh bawa semuanya yang saudara suka nggak? Mijn vraag vandaag, kunnen wij alles meenemen die wij willen meenemen in de vliegtuig? Alles. Ada aturannya kan? Er zijn regels. Ya. Ja of niet? Ya. Ja. Segala sesuatu di kolong langit ini ada aturannya. Alles onder de hemel heeft regels. Yang paling memprihatinkan adalah banyak orang Kristen gak ngerti bahwa hidup ini punya aturan. Dus wat erg is, wij de christenen, wij begrijpen het niet dat zelf christen leven heeft ook regels. Orang dunia saja yang tidak kenal Tuhan Yesus tahu bahwa naik pesawat harus beli tiket, harus persiapkan semua yang bisa dibawa ke pesawat. Tidak boleh kalau penerbangan internasional, nggak boleh bawa cairan 200 ml. Dus iedereen die wil vliegen, die weet dat wij moeten eerst ticket kopen voordat wij gaan vliegen. En iedereen weet, mensen die naar het buitenland gaan, wij kunnen geen vloeibare dingen in onze handbagage meer dan 100 milliliter. Meskipun itu cairan, itu minuman yang saudara beli dengan uang saudara sendiri. Terwijl, dus de drank of zo, dus pastor Anta zei, terwijl het is misschien water. Die heb ik zelf gekocht met mijn eigen geld. Maar kunnen wij het nog steeds niet meenemen in onze handbagage? Meskipun itu hadiah ulang tahun saudara, parfum dari suami saudara atau istri saudara atau pacar saudara, saudara bilang, oh saya mau tidur di pesawat dengan parfum ini. Terwijl misschien het is een dure parfum die wij hebben gekregen van onze man of kennis, familie. En wij zeggen, nee het is heel duur en ik wil echt graag dat die parfum bij mij zijn. In de vliegtuig. Ja, yang sering terbang. Dus voor mensen die vaak vliegen, jullie begrijpen wat ik bedoel. Yang belum pernah terbang. Mensen die nog nooit hebben gevlogen. Lebih baik saudara dengar baik-baik hari Dus vandaag ini. is uw kans om goed te luisteren. Supaya tahun depan. Zodat misschien volgend jaar. Saudara siap terbang kemana-mana, Tuhan kirim saudara. Jullie zullen vliegen waar ook God jullie wil zenden. Tapi jangan kerepotan di airport, disuruh bongkar semuanya. Maar laat dat niet gebeuren, dat bij de douane dat wij alles moeten eruit halen. Nah, di dalam kerohanian kita juga, in ons geestelijk leven, ya, Pastor Dios tadi di Pastor Blog sudah membacakan firman Mazmur 121. Pastor Dios heeft Psalm 121 gelezen, bahwa pertolongan kita itu hanya datangnya dari Tuhan yang menciptakan langit dan dat bumi. onze hulp komt alleen maar van God, de schepper van hemel en aarde. Amen. Amen. Dia tidak pernah tidur dan dia tidak pernah terlelap. Hij slaapt nooit. Nah, masalahnya adalah, Het probleem is, kalau kita percaya bahwa Tuhan itu nolong kita, als wij geloven dat God ons helpt, kita nyerahin diri kita ditolong dong. wij moeten eigenlijk onszelf ook geven om geholpen te worden. Ya.
Ja toch? Banyak orang pergi ke dokter. Heel veel mensen gaan naar de dokter. Oh, saya punya kanker di sini. En ze hebben gezegd, ik heb kanker in mijn lichaam. Ya, dokternya bilang, oke, kalau kamu percaya treatment kami, Dus dokter heeft gezegd, als jij vertrouwt aan onze planning. kamu adakan onderzoek. Dus de eerste fase gaan we jou onderzoeken. Lalu dari hasilnya itu kami akan lakukan tindakan mungkin operasi. En vanuit de uitslag misschien gaan we jou opereren. Sesudah operasi itu nanti di kemo supaya En na de operatie krijg je de mati. chemo Atau radiasi. of radiatie. Kalau saudara percaya dokter saudara, En als wij geloven wat de dokter zegt, saudara akan pulang ke rumah saudara dengan wij zullen naar huis gaan mempersiapkan semuanya, en wij gaan alles voorbereiden. dan pada waktu yang ditentukan saudara akan ke rumah sakit. Dus de dag waar wij dan hebben afgesproken met het ziekenhuis, zullen wij ook gaan. Betul saudara? Is dat zo? Tapi kalau saudara tidak mengerti ilmu kedokteran, Maar als wij de Sorry. medicatie van dokter niet begrijpen, saudara akan berkata, ih jahat sekali ini dokter. dan zullen wij denken, wauw, die dokter is echt gemeen. Masa dia mau belah perut saya? Hoezo wil hij mijn lichaam in twee snijden? Ada orang yang bisa bicara begitu ke dokternya? Kunnen wij dat zo zeggen tegen de dokter? Enggak. Saya tanya lagi, kira-kira ada pasien yang seperti itu ngomong ke dokternya? Ik ga nog een keer vragen. Zijn patiënten ongeveer die zo zeggen tegen de dokter, dokter, wat bent u voor iemand? U gaat mij in twee snijden. Het is mijn lichaam. Ada? Yang marah-marah sama dokternya bilang, oh ini dokter jahat sekali. Of helemaal tekeer tegen de dokter, je bent echt niet goed bezig. Orang tua saya capek kasih besar saya beli makanan, saya makan tiap hari, enak aja dia mau potong usus saya. Mijn ouders hebben mij zo groot gebracht en in moeite en dan wilt u nou mijn darmen korter maken. Ada pasien ngomong begitu? Zijn patiënten die zo zeggen ongeveer tegen de dokter, als de dokter hebben ontdekt de kanker in de darm? Ada, tapi kalau Zijn saudara wel ketemu pasien itu, Maar als wij deze mensen ontmoeten, apa yang ada di pikiran saudara? wat zal in onze gedachten zijn? Pasien itu adalah pasien Wat voor patiënt is dat dan? Saudara kalau diskusi sama pasien yang ngomong begitu, Dus als wij discussiëren met deze mensen, saudara akan berpikir, ini orang jangan-jangan apa ya? dan zullen wij denken, wauw, wat is dat voor iemand? Waarom is dit boos terwijl de dokter hem wil helpen? Saudara nggak berpikir bahwa pasien itu rada-rada sedikit begini? Zullen wij niet denken dat deze mensen een beetje gestoord zijn? Halo? Ya, dari responnya saudara akan berpikir ini orang nggak punya pengetahuan. Dus vanuit de respons van de mensen, dan zullen wij denken, ze begrijpen het niet wat ze zeggen. Dokter sudah capek-capek periksa dia, En dokter heeft al onderzoek gedaan menemukan penyakitnya, en ze hebben ontdekt Kamu wat kasih is in hun lichaam treatment. is. En dan dus de doktoren supaya heeft dia gewoon tetap hidup. de medicatie gegeven zodat hij verder kunnen leven. Dia marah-marah sama dokternya. Maar tegenovergestelde, deze patiënt was zo boos en tekeer tegenover de dokter. Ini saudara akan bilang, Dan hey, zullen wij denken, normal doen. normaal doen. Saudara setuju dengan saya? Zijn wij mee eens? Saya harap setelah saya khotbah hari ini, Ik hoop na mijn preek vandaag tidak ada orang Kristen yang Tuhan kirim hari ini di gedung ini niemand hier in deze ruimte yang menjadi orang Kristen yang rada-rada gila. zijn de christenen die een beetje gestoord zijn. Karena firman yang saya mau bagi hari ini Waarom? Omdat het woord die ik wil delen adalah firman yang akan menjagai saudara is het woord die over u waken untuk hidup kekal voor het eeuwige leven dan untuk diberkati selama saudara hidup di bumi ini. en om gezegend te worden zolang wij hier op aarde leven. Cuma selama ini pemikiran saudara Maar tot nu toe onze gedachten, terlalu berpikir bahwa Tuhan itu baik. Ya, wij baik. denken God is goed, God is goed, God is goed. Dat klopt. Dan tidak pernah Tuhan akan lakukan operasi seperti dokter.
En God zal nooit mij opereren zoals de doktoren hier op aarde doen. Tuhan itu dokter yang luar biasa. Saudara. Maar weet u, God is de beste dokter ooit. Selama akhir tahun ini kita jemaat Kristen Gemeente Hermon puasa 40 hari. Deze laatste dagen, gemeente Hermon is bezig met 40 dagen vasten tot eind van het jaar. Untuk minta Roh Kudus. Om Heilige Geest te vragen. Supaya menyatakan hal-hal kanker-kanker, tumor-tumor kita secara rohani yang akan menghalangi kita untuk hidup berkemenangan di tahun 2017. Zodat Heilige Geest ons zal openbaren welke kanker hebben wij nog in onze geestelijk leven. Die moet eigenlijk geopereerd worden nog 13 dagen lang voordat wij 2017 binnengaan. Bagasi-bagasi pemikiran kita yang akan menghalangi kita untuk take off bersama Tuhan. De bagage die ons zal belemmeren om te vliegen samen met God in 2017. Ya, kita akan belajar firman Tuhan. Wij gaan het woord van God leren vandaag. Kita akan belajar dari Genesis Kejadian 8 ayat 22. Genesis 8 vers 22. Pasang seatbelt saudara. We gaan onze seatbelt doen. Karena mungkin firman ini belum pernah saudara dengar. Misschien het woord van God vandaag di heb je gereja nog nooit saudara gehoord. yang tidak bergereja di sini. Misschien hebben jullie nog nooit gehoord van de gemeente waar jullie vandaan komen. Tapi saya menjamin, saya khotbahin firman ini karena saya mengasihi saudara. Maar ik geef u zekerheid, dit geef ik u omdat ik zoveel van jullie houden. Ini menu yang akan bikin saudara sehat. Dit is menu van ons vandaag die ons gezond zal maken. Oke, Kejadian 8 ayat 22. Genesis 8 vers 22. Di bahasa Indonesia saya bacakan, saudara bisa lihat di Mimmer sana. Pastora Atta leest in Indonesisch. Selama bumi masih ada, takkan berhenti-henti musim menabur dan menuai, dingin dan panas, kemarau dan hujan, siang dan malam. Zolang de aarde blijft bestaan, zullen zaaitijd en oogsttijd, kou en warmte, winter en zomer, dag en nacht niet ophouden. Amin saudara. Amen. Firman Tuhan berkata selama bumi masih ada. Ini woord- musim tidak akan pernah berhenti. Het woord van God zegt in Genesis 28, zolang de aarde blijft bestaan, zullen deze dingen niet ophouden. Dan kita akan masuk di musim-musimnya Tuhan. En wij zullen binnengaan in de tijden van God. Kalau saudara percaya Tuhan. Als wij in God geloven. Nah, di bumi ini ada musim menabur, ada musim menuai. Hier op de aarde geldt de tijd van zaaien en tijd van oosten. Saudara, kalau saudara petani atau dari keluarga petani atau sekolah tentang pertanian, Als wij boer zijn of u komt vanuit de familie die in de plantage werkt, saudara harusnya mengerti kapan itu musim menabur, kapan itu musim menuai. dan zullen wij zeker begrijpen wanneer de tijd is waar wij moeten zaaien en wanneer zullen wij ook oogsten. Amin saudara. Amen. Kalau kita nggak pernah ngerti ini, Als wij dit niet begrijpen, kita mau menuai-nuai terus. willen wij alleen maar oogsten, oogsten en oogsten. Nah, pertanyaan saya, Mijn vraag vandaag, kalau saudara ketemu seseorang als u iemand ontmoet, tidak pernah menabur, deze persoon heeft nooit gezaaid in nggak het leven. pernah menanam, Deze persoon heeft nooit iets gezaaid. lalu dia Geplant. bilang, oh saya mau pergi panen kebun apel saya. En 2 deze hektar. persoon zegt tegen u van ik ga even naar mijn appelplantage, ik ga daar oogsten. Bisa saudara? Is het mogelijk? Itu kebun apel orang lain itu yang En zeker, het is de appelplantage van iemand anders, niet van die persoon. Nah itu namanya pencuri. En dat heet diefstal. Nggak pernah nanam mau pergi menuai orang punya. Als wij niet zaaien en willen oogsten, dat is diefstal. Dan ini penyakit ini ada di dalam gereja saudara. En blijkt, deze daad of gewoonte zit in de gemeente van God. Ini saudara
saya umumkan pertobatan hari ini En ik wil proclameren de bekering vandaag, karena ini adalah firman Tuhan. want het is het woord van God. Firman Tuhan di Maleakhi 3 Maleakhi 3 ada judulnya adalah seruan pertobatan. spreekt de thema over de bekering. Nah, orang Israel adalah umat pilihan. De Israëlieten zijn de uitverkoren volk. Dijagain siang dan malam sama En Tuhan. God waakt over deze volk, over volk van Israël dag en nacht. Diberkati sama Tuhan. Volk van Israël wordt gezegend. Dan Tuhan berkata, aku tidak berubah. En God zegt, ik verander nooit. Tetapi kita nih yang berubah. Maar wij zijn degene die altijd veranderen. Tuhan tidak pernah berubah. God verandert nooit. Tuhan selalu kasih yang terbaik bagi God kita. geeft altijd de beste aan ons. Tuhan selalu mau nolong kita. God wil altijd ons helpen. Tapi kadang kita yang nggak mau ditolong. Maar soms zijn wij degene die niet geholpen willen worden. Kita takut. Wij zijn bang. Jangan-jangan Tuhan salah tolong. Misschien is hij verkeerd. Sehingga nanti saya celaka. Dus misschien word ik nog erger. Oke, kita baca Maleakhi 3. We gaan naar Maleakhi 3. Kalau di bahasa Belandanya judulnya di atas ayat 6 itu apa ya? Maleakhi 3. De trotse houding van Gods volk. De thema boven. Ya. Kesombongan umat Tuhan. NBG. NBG, even kijken. Kita belajar firman Tuhan supaya saudara Er is geen tidak thema. salah. Tidak ada di Bij NBG atasnya er is geen thema. ayat 8 kayaknya. Dekat-dekatnya situ. NBG, NBG. vers 8. Oproep tot bekering. Apa itu? Seruan. Panggilan. Panggilan untuk bertobat. Oproep tot bekering. Nah, Na vers 5 is het thema oproep tot bekering. jadi saya ini cuma salurannya Tuhan nyampaikan ini pesan. Dus onthoud, ik ben alleen een dienares van God. Tuhan sekarang lagi pengumuman kepada kita semua. Dus zo moeten wij zien, God heeft deze oproep vandaag gedaan. Panggilan untuk bertobat. Oproep tot bekering. Nah, kalau Amplified Bible-nya, Dus in Engelse vertaling, judulnya di atasnya ayat 8. de titel voor vers 8, Nah, judulnya adalah You Have Robbed God. ik kan het zien, oké. Dus de titel in de Engelse Bijbel, Iya, ini. dus wij hebben van God gestolen. Ya. Sudah kaget nggak dengar ayat ini? Zijn wij geschrokken om dit te horen? Seruan pertobatan. Waarom? Dus in de NBG-vertaling oproep tot bekering. Nah, apa yang harus kita bertobat? Maar van waar moet ik dan bekeren? Nah, kata Tuhan, kamu telah merampok aku. En God zegt in Maleakhi, omdat jij van mij hebt gestolen. Kalau di versi Amplified Bible-nya dikatakan kamu merampok aku. In Engelse vertaling staat duidelijk, jullie hebben mij beroofd. Kalau di versi Indonesianya engkau menipu aku. In Indonesië staat dat, wat is menipu? Verlogen. Ya. So, you lie me. Nah, Dus jullie hebben mij eigenlijk gelogen. Jullie hebben tegen mij gelogen. ini firman Tuhan ngomongin kepada bangsa Israel. Dit is het woord van God tot de Israëlieten. Kita mulai baca dari ayatnya yang ke-6. Wij beginnen vanaf vers 6. Ayat 6 persis Mazmur 121 tadi, bahwasanya aku Tuhan tidak berubah dan kamu Bani Yakub tidak akan lenyap. Voorwaar ik de Heere ben niet veranderd en gij kinderen van Jacob zijn niet verteerd. Bagus nggak ini ayat? Amen. Is het mooi? Is Tuhan bijzonder. tidak berubah Dat God verandert nooit. dan Tuhan janjikan. En God heeft belofte gedaan. Israel itu Bani Yakub. Kita ini Dus Israel Israel- secara rohani. Israël is Jacob volk en wij zijn geestelijk Israël.
Alkitab kasih janji bahwa kita tidak akan lenyap. En de Bijbel heeft onze zekerheid gegeven dat ons bestaan zal tot in eeuwigheid zijn. Udah ada amin. Amen. Amin. Amen. Nah, tapi ada keluhan Tuhan di situ. Maar hier, als wij verder lezen, God heeft een strijd. Ayat 7 ke bawah Vers 7 en de rest. dikatakan sejak zaman nenek moyangmu kamu telah menyimpang dari ketetapan-ketetapanku dan tidak memeliharanya. Kembalilah kepadaku maka aku akan kembali kepadamu, firman Tuhan semesta alam. Van de dagen uw vaderen af zijt gij afgeweken van mijn inzettingen en hebt ze niet onderhouden. Keer terug tot mij, dan zal ik tot u terugkeren, zegt de Heere der Heerscharen. Tuhan berkata kembali kepadaku maka aku akan kembali kepadamu. God zegt hier, keer terug tot mij, dan zal ik tot u terugkeren. Karena umat Israel sudah menyimpang. Waarom? Het is duidelijk, God heeft daar gezegd, omdat het volk van Israël heeft van de pad van God af. Lalu Is bangsa af van de pad Israel van God. diskusiran sama Tuhan, argumentasi sama En dan Tuhan. volk van Israël die ging discussiëren met God. Hei, dengan cara bagaimana kami harus kembali? Hoezo moeten wij terug? In welke manier moeten wij terug bij u? Ini orang Kristen begitu toh? Maar zo spreken wij ook de christenen in deze tijd zo tegen God. Oh Tuhan bilang kembali kepadaku. Bagaimana caranya kembali? Emang En kami als God- pernah tinggalkan Tuhan? Als God zegt tegen ons, keer terug tot mij, dan begrijpen wij niet en dan zeggen wij tot God, hoezo? Ik heb u nooit verlaten. Saya tuh rajin ke gereja tiap minggu. Ik ben toch elke zondag in de Saya tuh kerk. rajin berdoa. Ik bid nog steeds. Saya rajin tolong orang. Ik help mensen. Kenapa Tuhan bilang kembalilah? Hoezo zegt u tegen mij, Emang saya keer terug sesat? naar mij? Hoezo? Ben ik dan sesat verdwaald? Ayat 8 Tuhan mulai Vers terus terang. 8. Ayat 8 Tuhan terus terang berkata kepada Israel dan kita semua hari ini. En dit is het woord van God tot Israël, maar ook tot ons vandaag. Bolehkah manusia menipu Allah, namun kamu menipu aku? Mag een mens God beroven, toch beroof gij mij. Orang Israel diskusi lagi sama Tuhan. En kwam weer discussie van Israëlieten tot God. Mereka berkata, dengan cara bagaimana kami menipu engkau? En dan zegt hij, waarin beroven wij u? Saya enggak tipu tetangga. Ik heb dat niet Saya gedaan enggak tegen tipu mijn orang di buurman. kantor saya. Ik heb dat niet gedaan Saya enggak tipu istri saya. tegen mijn vrouw of tegen collega's op Kenapa het engkau werk. berkata kami menipu engkau Tuhan? Hoezo zegt u dat zoiets tegen ons? Ini asik sekali ya kalau Tuhan diskusi sama kita seperti itu. Het is eigenlijk geweldig dat God zo kan spreken, zo kan communiceren met zijn volk. Saudara kalau baca firman tuh tanya begitu sama Tuhan. Dus eigenlijk zo is het de manier als wij het woord van God lezen. Moeten wij vragen, als wij niet begrijpen wat wij lezen, dan moeten wij gewoon vragen, hoezo? Wat bedoelt u daarmee? Heer, openbaar mij. Ya, lebih baik tanya sama Tuhan daripada saudara pergi di luar sana ngomongin yang macam-macam. Masa di Hermon diajarin begitu? Het is beter als u het woord leest en u niet begrijpt dat u rechtstreeks van God vragen en niet dan daarbuiten en zeggen hoezo. In gemeente Hermon praten ze zo en zo. Saya ulangi tadi pembukaan saya berkata bahwa kami ini dipakai Tuhan sebagai hambanya seperti dokter. Mau kasih tahu ini loh penyakit saudara. Ik herhaal, waar ik hier sta, ik ben alleen net als de dokter. Ik wil alleen de ziekte of dingen overleggen en dan wil ik de treatment aan u als gemeente van God aanbieden. Kalau kehidupan saudara nggak ada berubahnya dari tahun ke tahun, Als ons leven niet verandert jaar in jaar uit, mungkin perlu kita cek ini. misschien moeten wij even controleren. Ya, saudara mungkin sudah benahin diri. Oh, saya sudah tidak pornografi selama
saya mendengar firman untuk mempersiapkan take off saya. Misschien hebben wij zo'n lijst van waar wij hebben gevinkt. Pornografie, geslaagd. Niet meer doen dit jaar. Dus ik ben klaar voor 2017. Saya sudah tidak gosipin orang. Of gossip, roddel, geslaagd. Ik roddel niet meer. Nah, hari ini bagasi saudara akan dicek lagi di bagian ini. Maar vandaag, er is een deel die wij samen gaan controleren. Nah, ayat 8 berkata dengan cara bagaimanakah kami menipu engkau, kata bangsa Israel. Vers 8 nog een keer. Waarin beroven wij u. Tuhan menjawab God mengenai antwoord. persembahan persepuluhan dan persembahan khusus. In de tiende en de heffing. Ada berapa macam persembahan saudara? Hoeveel offers hier? Staat hier. Hoeveel soorten? Di ayat ini In deze vers staat 2 soorten offers. persembahan persepuluhan De tiende dan persembahan khusus. en de heffing. Nah, di Maleaki ini dia bahas persembahan persepuluhan. En in Maleaki specifiek spreekt God over de tiende. Nanti saya bagikan di ayat lain tentang persembahan khusus. En straks in andere versen zal ik de heffing aan u uitleggen. Nah, sudah mulai pasang karena sudah mulai ngomong persembahan. Jangan-jangan ini Pastor Atta mau rampok saya nih. Dus zet uw seatbelt vast en niet denken ik zal u beroven van Tiap kali kata uang itu keluar kita udah mulai. Elke keer als het woord geld naar buiten komt, dan worden wij onrustig. Oke. Nah, Alkitab berkata De Bijbel zegt, ayat 9 kamu Vers telah 9. kena kutuk, met de vloek zet gij vervloek. tetapi kamu masih menipu aku. En mij berooft gij. Ya kamu seluruh bangsa. Gij volk in zijn geheel. Saya ulangin lagi. Dus ik herhaal. Kamu telah kena kutuk tetapi kamu masih menipu aku, ya kamu seluruh bangsa. Met de vloek zet gij vervloek en mij berooft gij. Gij volk in zijn geheel. Ternyata penyakit ini mengenai seluruh bangsa, saudara. Dus blijkt, het is de ziekte voor de natie. Voor één volk, niet Ini voor penyakit persoon. rohani yang membawa kutuk Dit is geestelijke ziekte die vloek brengt. mengenai seluruh bangsa. En dat brengt smet tot hele volk. Berarti bangsa Belanda kena nggak? Dus eigenlijk het volk van Nederland ook. Indonesia juga ya. Indonesië is ook een volk. Makanya hari ini firman ini dibagikan kepada kita. En daarom vandaag is het woord. Ayat 10 berkata, Vers 10. bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan makanan, supaya ada persediaan makanan di rumahku, dan pujilah aku, firman Tuhan semesta alam. De gehele tiende naar de voorraadkamer, opdat er spijze zij in mijn huis. Beproef mij toch daarmede, zegt de Heere der Heerscharen. Nah, penyakit kita menipu Tuhan adalah bahwa sedikit saja. Di situ ada gehele tiende. Dus de manier van denken, dus onze beperking zegt, breng maar een beetje. Maar het woord van God zegt, gehele portie, gehele tiende. Menyimpang nggak kalau saya cuma bawa Dus sedikit? als ik de helft breng, is het zoals het woord zegt of niet? Atau saya nggak mau bawa sama sekali? Ook ik wil niet eens brengen, Ya, yang penting saya bawa persembahan. maar het is toch belangrijk dat ik gewoon offer geef. Saya bawa kolekte. Ik heb mijn collecte vandaag Itu nanti saya jelaskan, saudara. en straks ga ik nog meer uitleggen wat is het verschil. Saudara mengerti dulu ini. Ik wil dat wij, ieder van ons begrijpt Ini deze deel. dasarnya kenapa manusia hidup di bawah kutuk. Dit is basis of de sleutel aan het woord waarom heel veel christenen leven in vloek. Seluruh bangsa. Of een volk. Alkitab berkata kalau kamu bawa semuanya. En de Bijbel zegt, als wij gehele tiende brengen, Nah,
Kalau saudara punya pendapatan 100 euro, perpuluhannya berapa? Dus mijn vraag, we gaan nou wiskunde doen. Als mijn salaris 100 euro, wat is gehele tiende van mij? 10. 10. Nah, kalau saudara punya pendapatan 10.000. Als onze salaris 10.000, halleluja. Nah, sudah mulai wah ya. 1/10-nya berapa? En wat is de tiende? Gehele tiende. 1000. 1.000. Di hadapan Tuhan, In Gods ogen, 10 euro tadi karena pendapatannya 100 dibanding dengan 1.000 karena pendapatannya 10.000 itu sama, die 10%. 10 euro portie van 100 euro is gelijk aan de 1000 van 10.000. Dus 10 euro is gelijk aan 1000. Tapi otak kita melihatnya besar, wow 1.000. Maar onze manier van denken, die zegt, wat? Zoveel? 1000? Saya bisa vakansi, saya bisa beli televisi, saya Weet- masih bisa sparen. Weet u wat ik ga doen met die 1000 euro? Ik ga op vakantie, ik kan sparen en van alles. Ini akarnya di mana kita nggak pernah berkemenangan dalam kehidupan Dit finansial is de kita. wortel waarom wij geen overwinning hebben behaald in dit leven. Kenapa saudara? Karena benih itu Tuhan yang kasih. Waarom? Omdat de zaad die heeft God gegeven. Kalau Tuhan kasih benih 100, Als God de zaad 100 euro gegeven als zaad, perpuluhannya 10. de tiende is gewoon 10 euro. Tuhan kasih 10.000, Maar als God de zaad van 10.000 euro per perpuluhannya maand 1.000. geeft, dus betekent de Kalau tiende saudara is bilang 1000. besar, En dan zeggen wij zoveel. gampang. Tuhan bilang, oh ya terlalu besar, saya kasih turun dan benihnya. Dus oké, zei God, als dat te groot is, die 1000 voor jou, ga ik jouw salaris verminderen. Sangat gampang. Dus voor hem is het heel makkelijk. Onslah. Dus kies maar. Ada perpuluhan kalau saudara sudah onslah? Of helemaal ontslagen, zei Pastor Atta. Dan is helemaal geen tiende, hoeven wij niks meer te geven. Nggak usah ngasih Tuhan. Dan hoeven wij God niet te geven. Saudara mau tuh, nggak usah kasih Tuhan. Als dat wat wij willen, dan hebben we allemaal geen werk. Ya. Ini cara matematika kita yang sesat kata Tuhan. Dit is de afdwalen van onze manier van denken. Kalau saudara tidak mengadakan breakthrough di pemikiran ini, kehidupan finansial saudara dari tahun ke tahun akan hidup di bawah kutuk. Als wij geen doorbraak zullen zetten in dit gebied, zullen onze financiën jaar in, jaar uit precies hetzelfde. Karena Alkitab berkata dia yang beri benih. Waarom? Omdat het woord van God zegt, Hij is degene die de zaad geeft. Lalu dia kasih turun hujan. En Hij laat het regen nederdalen. Lalu dia pasangi pagar. En Hij zet de schutting rondom de zaad die wij hebben Supaya geplant. tidak ada belalang pelahap masuk. Zodat er geen springhanen binnenkomen om de zaad op te eten. Dan benih yang saudara tabur En de zaad die wij planten itu tumbuh. zal groeien. Dan itu menghasilkan 30 kali lipat, 60 En kali die zal lipat, 100 vermenigvuldigen kali lipat. 30, 60 tot 100 maal toe. Saya bukakan rahasianya di sini. Ik wil uw geheim vertellen vandaag. Ayat 10 berkata, Vers 10 zegt, bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan supaya ada persediaan makanan di rumahku. Dan ini yang kita tidak pernah bikin. Ujilah aku, firman Tuhan semesta alam. Apakah aku tidak membukakan bagimu tingkap langit? 1, 2, mencurahkan berkat kepadamu sampai berkelimpahan. vers 10. Breng de gehele tiende naar de voorraadkamer, opdat er spijzen zij in mijn huis. Wij lezen, of wat in onze gedachten is alleen maar tot daar. Maar kijk verder wat de Heer zegt, beproef mij toch daarmede, zegt de Heere der Heerscharen, of ik dan niet voor u de
venster van de hemel zal openen en zegen in overvloed over u uitgieten. Amin. Ini satu-satunya firman Dit is de enige vers in de Bijbel. yang Tuhan kasih jaminan kepada umat. De zekerheid die God de Heerscharen geeft aan zijn volk. Saking takutnya ini seluruh bangsa kasih persembahan Waarom? persepuluhan. Omdat God wist dat het volk was bang om iets te geven aan God. Sampai Tuhan harus kasih dirinya begini, uji aku. En dat God op die dag moest zeggen, dan beproef mij met dat. Saudara kalau ngomong ke anak saudara, uji mama. Kalau kamu nilainya 10, mama beliin sepatu baru. Wij zeggen vaak tegen onze kinderen, beproef mij mijn kinderen. Of ik jou niet zal zegenen als jij goed doet op school. Ya, Wij zeggen vaak, beproef mij, kijk maar wat ik jou ga belonen. kenapa saudara harus ngomong ke anak saudara, uji mama? Waarom moeten wij dat zo zeggen tegen onze kinderen? Ya, karena waktu saudara bilang, belajar ya. Kalau kamu nilainya 10 nanti, mama beliin sepatu baru. Anakmu akan berkata, War, masa sih mama? Waarom? Omdat vaak zeggen wij, meisje, als je 10 haalt bij de examen, ik ga jou nieuwe schoenen kopen. En dan zegt onze meisje, ja echt waar, is het zo man? Is het zo? Ya, sampai saudara harus ngomong sama anak saudara. Dan op die dag moet u echt Uji. hen de zekerheid geven, beproef mij. Ik zal het doen voor je. Tuhan hari ini nantang saudara. En dat God vandaag staat voor Tuhan zijn volk berkata, uji en aku. zegt tegen zijn volk, beproef mij, mijn Saudara volk. belum pernah menguji Tuhan. Hebben wij dat ooit gedaan? Ini Tuhan sendiri Hem yang minta hari ini. Dit is het woord van God. Hij zegt, beproef mij. Uji aku. Beproef mij. Uji aku kata Tuhan. Beproef mij, zegt het woord van God. Apa yang saudara uji sama Tuhan? Wat wilt u hem beproeven? Tuhan bilang, apakah aku tidak akan membukakan bagimu tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai berkelimpahan? Of ik dan niet voor u de venster van de hemel zal openen en zegen in overvloed over u uitgieten. Kalau Tuhan bilang uji aku, apakah aku tidak buka tingkap langit? Pertanyaan saya, sekarang tingkap langitnya sudah terbuka apa masih tertutup? Mijn vraag over deze vers, als God zegt, of ik dan niet voor u de venster van de hemel zal openen, tot daar, is de venster van de hemel is nou dicht of open? Nou, Nog een keer. sebelum diuji, Als God zegt, of ik dan de hemelvenster zal openen voor u of niet, beproef mij. Is het op dit moment gesloten of open? Nee, is gesloten. ujilah aku, Beproef apakah mij, zei aku God. tidak akan membukakan bagimu tingkap langit? Beproef mij of ik de venster van de hemel niet zal openen voor u. Berarti kondisi tingkap langit saudara sekarang sedang tertutup. Dus op dit moment is het nog dicht. Saudara tangkap ini? Kunnen wij dit begrijpen? Ini kalau nggak dibaca baik-baik firman Tuhan, kita nggak ngerti. Als wij niet woord voor woord, Dan kita tidak ngerti, Lees. kita tidak mau dan melakukannya. begrijpen wij niet. En zolang wij niet begrijpen, zullen wij ook geen stap Karena kita nemen. tidak mengerti benefit daripada melakukan firman itu. En wij begrijpen ook niet de winst om dit te doen. Tuhan bilang, uji aku, apakah aku tidak akan buka? God zelf zegt vandaag, beproef mij of ikzelf, God, zal de venster niet openen voor jou. Tingkap-tingkap langit. De venster van de hemel. Berarti ada langit-langit sedang ketutup 1, ketutup 2, dan itu cuma Tuhan yang bisa buka. Dus dat betekent zijn vensters in de hemel, venster van zoveel gebieden. En alleen God kan dat openen voor ons. Dan passwordnya adalah persembahan persepuluhan. En de paswoord om de hemelvenster te openen is de 10e. Saya kasih tahu kebenarannya hari ini. Ik wil de waarheid aan u doorgeven. Supaya saudara jangan capek puasa minta berkat Tuhan. Langit tertutup saudara. Karena saudara nggak mau ikutin firman Tuhan. Zodat het volk van God in deze plaats niet in vermoeid raken. Bidden en vasten voor doorbraak in financiën. Terwijl de paswoord is gewoon duidelijk.
passwordnya hanya persepuluhan. De password om de hemelvenster te openen in uw Ini kata financiën Alkitab gebied is kita. alleen 10. Kedua, De tweede, aku akan menghardik bagimu belalang pelahap supaya jangan dihabisinya hasil tanammu dan supaya jangan pohon-pohon anggur di padang tidak berbuah bagimu, firman Tuhan semesta alam. dan zal ik u ten goede de afvreter dreigen, opdat hij de vrucht van uw land niet verderven en opdat de wijnstok op het veld voor u niet zonder vrucht zijn, zegt de Heere der Heerscharen. Di petani nanam Dus de boeren zaaien, dan ada belalang pelahap di situ. er komen springhanen. Baru mau tumbuh daun-daunnya Begin de bladeren udah te groeien, dimakan sama de belalang. springhanen eten dat op. Dan hanya Tuhan yang bisa usir ini belalang ini. Alleen God, de enige persoon, die Tidak dengan springhanen, doa puasa saudara. die springhanen kan wegjagen, geen gebed en vast. Hanya Tuhan yang bisa Alleen de usir. hand van God kan de springhanen verwijderen uit uw plantage. Dan passwordnya adalah perpuluhan. Paswoord nog een keer is de 10. Rahasia masuk kemerdekaan di bagian finansial Dit is het saudara. geheim om doorbraak te krijgen in uw financiën. Saudara boleh argumentasi. U kunt met het woord argumenteren. Saudara boleh marahin saya karena saya sampaikan firman keras hari ini. Na de dienst kunt u tegen mij boos worden omdat ik dit woord heeft gegeven. Karena Tuhan berkata ini seruan pertobatan. Waarom? God zegt oproep tot bekering. Ini panggilan pertobatan. Dit is oproep tot bekering. Kalau namanya panggilan seruan saya nggak bisa pelan-pelan begini. Dus omdat dat staat oproep tot bekering, Karena sudah dan moet ik ook terlalu echt lama kita oproep. nggak mau dengar itu. Waarom? Omdat wij te lang in deze stroom Kalau pendeta leven. sudah ngomong uang, saudara kira saudara mau dirampok sama pendeta. Als een gastprediker of wie dan ook, dienaar van God hier staat en begint te praten over geld, dan worden wij boos. Ternyata Alkitab berkata kita merampok Tuhan. Blijkbaar het woord van God zegt vandaag, wij beroven God. Di ayat persembahan tadi Pastor Atineka katakan di Lukas 20, berikan kepada raja mana bagiannya raja. Berikan kepada kaisar mana bagiannya kaisar. Berikan kepada Tuhan mana bagiannya Tuhan. En vandaag, Pastora heeft gedeeld in Lucas 20, vers 22 bij het offer. Net, het deel van de koning moeten wij geven, van de belasting moeten wij ook geven, maar het deel van God moeten wij ook teruggeven. Oke, sudah mengerti ini? Kunnen wij dit begrijpen? Saya kasih konklusi di Maleakhi 3. Ik geef de conclusie in Maleakhi Supaya 3, saudara bisa nangkap. zodat wij kunnen dit begrijpen. Jadi Tuhan ini ngasihin kita semua. Dus God houdt zoveel van ons. Dia kasih tanah bagi kita. Hij geeft ons grond. Dia kasih bumi sama kita. Hij geeft ons aarde. Kelola itu. Wij moeten dat bewerken. Lalu dia kasih benih sama kita. En hij geeft ons zaad. Tabur itu benih. Wij moeten planten, de zaad planten. Ya, kalau saudara petani, Als wij boer zijn, saudara pilih bibit yang bagus sekali atau saudara pilih yang busuk-busuk. wat zult u kiezen als de zaad? De beste of tweede keuze of derde keuze om te planten? Itu petani. Dat is de geweldige boer. Waktu saya kecil saya ikut opa saya, Toen ik klein was, ik ging altijd mee met mijn opa. dia nanam padi di sawah Hij ging rijst planten. dan hasil panen yang terbaik En de beste oogst, itu dia pisahkan. hij heeft altijd apart gezet. Biar dia sayang sekali cucunya. Saya bilang, udah mau yang padi itu. Dia bilang, nee, itu buat En ik kita ben mijn lievelingskleindochter. lagi. En ik zeg tegen opa, maar opa, ik wil dat. Ik wil die ene rijst, want dat is de beste toch? Itu buat ditanam lagi tahun depan. Opa zegt, nee, ik hou zoveel van jouw meisje, maar dat gedeelte ga ik opnieuw planten voor volgend jaar. Saya bilang, pakai yang ini aja buat ditanam tahun depan. En ik zeg tegen mijn opa, maar opa, dit is ook goed toch om te planten voor volgend jaar? No, itu kualitasnya kurang bagus. Mijn opa zegt altijd tegen mij, nee, de kwaliteit is niet Dan ternyata zoals die andere. opa saya memegang kebenaran firman Tuhan. Het blijkt, nu begrijp ik, dat mijn opa heeft verstand en kennis van het woord van God. Karena
Karena di Alkitab berkata, Want in de Bijbel staat, dia berikan benih kepada penabur. hij geeft zaad aan de zaaier Dan dia berikan roti untuk dimakan. en hij geeft brood om te eten. Jadi ada manajemen di dalam kehidupan Dus er is een kita. management in het christendom. Ada bagian yang harus ditabur. Er is een deel die wij moeten zaaien. Ada bagian yang harus dimakan. Er is een deel die wij mogen Saudara eten. tidak bisa tabur semua dan tidak makan. Wij kunnen niet alles planten en dan vasten. Tapi saudara tidak bisa makan semua dan tidak pernah menabur. Maar wij kunnen ook niet alleen maar eten en niet zaaien. Saudara tidak punya investasi tahun depan. Dan hebben wij geen investatie. Saudara bisa mengerti ini? Kunnen wij dit begrijpen? Nah, ladangnya Tuhan sediakan, Dus nog een keer, de grond geeft God aan ons. benihnya Tuhan kasih. De zaad geeft God ook aan ons. Saudara tanam benih itu Wij planten de zaad sesuai maunya saudara. zoals wij willen. Tidak memberikan perpuluhan. Dus wij geven geen tiende. Saudara bisa bilang katakan, oke saya kasih orang miskin. Oké, mijn tiende geef ik aan de armen. Oh saya kasih orang tua saya. Of ik geef aan mijn ouders. Itu juga bagus. Het is goed, Tapi itu namanya persembahan khusus. maar dat heet geen tiende. Dat is een offer. Saudara tanam benih seperti itu Dus wij zaaien de zaad tanpa membayar persembahan persepuluhan. zonder de tiende te betalen. Saudara menanam, langit tertutup, tidak ada hujan. Dus wij zaaien, maar wij krijgen geen regen van de hemel, want de hemelvenster is dicht. Tumbuh nggak benihnya? Kunnen de zaad dan groeien of niet? Zonder regen. Halo? Ya, saya nolong orang ini, saya nolong orang Maar itu. ik help toch A, ik help B, Tapi password untuk buka hujan maar de paswoord om regen te laten komen voor de zaad ada di persembahan persepuluhan. is in Maleaki 3 en dat is tiende. Ya? Saudara tangkap ini? Wij kunnen dit begrijpen. Nah, lalu Daarna, bisa kemungkinan kedua. er zijn tweede mogelijkheden. Saudara tanam benih. Wij planten de zaad, Saudara tolong orang-orang susah. wij helpen de armen, Saudara traktir orang-orang. wij trakteren mensen, Saudara ngirim ke pelayanan-pelayanan wij misi. geven naar zoveel mission, Tapi saudara tidak bayar persepuluhan. zonder de tiende te betalen. Alkitab berkata, De Bijbel zegt, belalang-belalang pelahap akan makan de itu. springhaan zal deze zaad opeten. Saudara capek menanam, En wij zijn vermoeid, geraakt. tumbuh, Alleen maar planten, planten en planten, maar wij zien geen tidak groei. berbuah karena Wij zien geen dimakan sama Omdat de belalang. springhanen zijn altijd bezig om alles op te eten. Kenapa tidak ada pagarnya? Waarom? De schutting staat niet. Tidak ada yang usir itu belalang. Niemand heeft die springhanen weggejaagd. Karena password untuk mengusir belalang Paswoord om de springhanen weg te jagen ada di persembahan persepuluhan. is in de tiende. Saya harap saudara mengerti kebenaran ini. Ik hoop dat deze waarheid echt. Saya melakukan ini sejak saya sekolah. Ik doe deze deel, de deel van Saya God, dimarah-marahin sama orang tua saya. vanaf dat toen ik klein was en mijn Kamu udah ouders, dikasih uang kuliah, sok gaya seperti orang kerja ngasih perpuluhan. mijn ouders waren boos op mij. Dus ze zeggen, wij hebben jou geld gegeven voor de studie en dan wij hebben moeite voor jou gedaan en dan jij hebt gewoon een deel gegeven aan de Kalau kerk. kamu kurang nanti uang urus sendiri. Als jij tekort komt in de financiën, je moet zelf zorgen, vraag ons geen geld meer. Dan Tuhan yang ngomong kepada saya, ujilah aku, apakah aku tidak akan buka tingkap langit. Maar God die tot mij sprak en mijn onderwijs over de tiende, dat ik hem mag beproeven, Adalah Tuhan yang layak saya percayai. is God die waardig, Saya omdat ik hem tidak vertrouw. pernah hidup kekurangan. En tot op vandaag en tot wanneer dan ook, ik leef nooit Saya in tekort. dapat beasiswa dari pemerintah. Ik krijg beurs vanuit de Bahkan regering. saya dapat beasiswa dari Amerika. Ik krijg juist beurs vanuit Saya Amerika. boleh sekolah di seluruh dunia di mana saja saya mau. Ik mocht de studie doen overal. Ik mocht kiezen welke land ga ik. Beasiswa saya membayar saya hanya boleh studi, tidak boleh kerja. Dus de beurs zegt, wij geven jou de studie. Jij mag niet werken, dus alles gaan we jou voorzien.
Saya disewakan apartemen, dibersihin apartemen saya nggak pernah pegang namanya vacuum cleaner. Ik krijg zelf een appartement en nooit werk ik in de appartement, want de werkers betalen ze ook voor. Saya nggak pernah pasang tisu papiran di WC saya waktu saya sekolah. Ik heb nooit de wc-rol, dus ik had nooit de wc-rol verwisseld, omdat dat doet iemand, dat deed iemand voor mij. Dibayarin sama scholarship saya dari Amerika. Alles is inclusief in de beurs wat ik kreeg. Inilah namanya Tuhan sedang buka tingkap-tingkap Dit langit. is wat ik bedoel met hemelvenster die open is. Saya tidak pernah hidup kekurangan. Ik leef nooit in tekortkoming, Karena saya tahu passwordnya. omdat ik weet wat de Bagaimana password buka is. tingkap langit. Hoe ik de hemelvenster moet openen. Saudara belum mengerti mungkin apa artinya belalang pelahap dalam Misschien hidup weet u saudara. nog niet wat dat betekent, de springhanen. Belalang pelahap bisa orang tipu saudara. De springhanen kan in de vorm van dat mensen u... Ya, orang pinjam duit saudara enggak dus dikembalikan. bijvoorbeeld, mensen lenen geld van u, maar ze geven dat niet terug. Bisa lewat sakit penyakit. Of door ziekte. Semua cuma punya, saudara capek kerja cuma buat beli obat, Dus beli eigenlijk wij obat. werken en werken alleen om medicijn te kopen. Hari ini ada panggilan buat saudara. Dus deze zijn de symbolen van de springhanen. Maar vandaag is een oproep voor volk van God. Cek kehidupan Wij saudara gaan dengan Tuhan. ons leven controleren. Apakah saudara mempercayai firman-Nya? Geloven wij in zijn woord? Hari Of niet? ini dia berkata kepada saudara, Vandaag zegt God tegen ons. ujilah aku, Beproef mij. ujilah aku. Beproef mij. Apakah aku tidak akan buka tingkap langit Of kepadamu? ik God zal de hemelvenster niet openen. Aku akan usir semua Ik zal belalang-belalang al de springhanen yang wegjagen. menghancurkan pekerjaan saudara. Die jouw plantage kapot maken. Dan orang-orang akan melihat saudara berbahagia. En mensen zullen zien dat je verblijd bent. Kalau kehidupan kita tidak berubah Als ketaatannya, ons leven verandert niet. kita caranya mengasihi Tuhan tetap sama. En onze manier van God houden blijft Biar hetzelfde. saudara rajin datang ke gereja. Wij komen gewoon naar de Saudara kerk. baca firman. Wij lezen het woord van Saudara tidak taati itu firman. maar wij doen eigenlijk het woord niet. Jangan harap saudara bisa menguji Tuhan. Wij kunnen eigenlijk hem niet prijzen. Alkitab berkata jangan sesat. De Bijbel zegt, wat is jangan, dwaal niet. Galatia 6 ayat 7. Galaten 6 vers 7, dwaal niet. Jangan sesat. Dwaalt niet. Allah tidak bisa dipermainkan. God laat niet met zichzelf spotten. Apa yang ditabur orang itu yang dituainya. Alles wat mens zaait, zal die ook oogsten. Sekali lagi, Nog een keer. kata di Maleaki kamu telah menyimpang itu sama dengan kita sesat. Maleaki 3 heeft ons geleerd, op het moment dat wij afdwaalt van Gods pad, dan zijn wij verdwaald. Kita tidak ada di jalurnya Tuhan. Wij zijn niet in de weg van God. Hari ini ada seruan jangan En vandaag sesat. komt de oproep van God, dwaalt niet. Allah tidak ingin dirinya dipermainkan. God laat zichzelf niet met hem spotten. Sudah sekian lama kita mempermainkan Tuhan. Al zo lang spotten wij met God. Kita nipu Tuhan. Wij beroven God. Kita rampok Tuhan. Wij beroven God. Kita main-main dengan firman Wij Tuhan. maken het spelletje met Saudara het nggak bisa woord terbang van God. bersama Tuhan. Wij kunnen geen worship Saya doen mengasihi tegenover saudara. God. Hij houdt zoveel van ons. Pada saat Tuhan datang, Op het moment dat God komt, tidak ada lagi waktu untuk memanggil saudara. er is geen tijd meer om ons te roepen. Saudara kalau sudah di bagian imigrasi saudara, Als wij bij de immigratie zijn istri saudara nggak bawa paspor, en blijkt dat uw vrouw, de paspoort van uw vrouw is nog thuis vergeten. saudara nggak bisa pakai paspor saudara buat bawa Wij istri kunnen saudara. de paspoort aan haar Biar geven. saudara Wij kunnen sumpah niet. bilang saudara cinta istri saudara. En u kan nooit zeggen tegen de douane, maar ik hou zoveel van mijn vrouw, dus ik geef mijn paspoort, dus dat Immigratie. zij mee mag gaan. Nee, kan niet. Imigrasi nggak akan bisa kasih terbang istri saudara. Immigratie kan de toestemming niet geven Lebih baik saya voor uw vrouw om te teriak-teriak hari vliegen. ini Dus dan maar beter dat ik vandaag schreeuw. daripada nanti di imigrasi saya sudah nggak bisa teriak lagi. Want straks bij de immigratie kan ik niet meer schreeuwen. Saat Tuhan datang saya nggak bisa lagi mengingatkan saudara. Als God voor de tweede keer komt,
kan ik niet meer tot u zeggen. Dit is mijn Terserah kans. saudara. Dit is aan Tapi u. saya berdoa. Maar ik bid Firman ini menusuk sampai dalam. dat het woord zal uw hart doorboren. Memisahkan pikiran lama saudara. Dat het woord van God de Ja. scheiding zal brengen tussen Kata uw manier van Maleaki, denken sejak en het hart. zaman nenek moyang Want Maleaki zegt, vanaf onze voorouders, kita menipu Tuhan. wij beroven God. Sejak zaman nenek moyang. Vanaf de tijd van onze voorouders. Tapi hari ini Maar vandaag, ada kasih karunia Tuhan. er is de turun atas genade kita. die nedergedaald tot Kita ons. dengar seruan pertobatan. Wij horen de oproep van Kalau God. saudara mendengar firman hari En ini, wij horen het woord van God. jangan keraskan hatimu. Laat onze hart niet Passwordnya verhard zijn. ada saudara. De paswoord heb ik Ketaatan gegeven. saudara. Uw Saudara akan gehoorzaamheid. menguji Tuhan. Wij gaan God Saudara akan beproeven. melihat Wij zullen zien bagaimana pelipat gandaan di dalam kehidupan de saudara. vermenigvuldiging in onze financiën. Bahkan di pertobatan keluarga saudara. En ook de bekering in onze Dalam familie. area-area yang saudara gumuli selama ini. In de gebieden waar wij tot op vandaag bidden. Jangan-jangan langitnya tertutup. En dan denken wij. Karena saudara belum pakai password itu. Dus vanaf vandaag als u de paswoord gebruikt. De hemelvenster zal openen. Om onze gebeden te laten komen. Het antwoord voor dat. Nah, yang kedua. De 5 tweede. menit lagi. Ik vraag nog 5 minuten. Waktu saudara sudah taruh benih, Toen wij de zaad hebben geplant. saudara sudah kasih perpuluhan, Wij geven al onze tiende. hujan sudah turun, Regen is gekomen. belalangnya sudah diusir, De springhanen zijn weggejaagd. saudara melihat benih saudara tumbuh. En u ziet, Wow, de zaad begint te geweldig. groeien. En wij zeggen, Saudara wauw, bisa geweldig. menuai. Wij kunnen nou oogsten. Nah ini saya mau ngomong persembahan khusus. En dit praat ik tweede gedeelte over de heffing. Saya kasih contoh. Ik geef voorbeeld. Semua kita dikasih tanah 1 hektar. Dus voorbeeld, iedereen krijgt grond van 1 hectare. Ya, saudara tangkap ya. Semua bayar perpuluhan. Iedereen betaalt de tiende. Semua hujan turun di semua tanah kita. Dus Kan? het regen komt tot ieder grond. Nah, semua belalangnya kita diusir De sama Tuhan. springhanen zijn weggejaagd. Maar persembahan khususnya kita beda-beda. Maar elk zaad van ons is verschillend. Saudara bilang, oh ya, saya mau 10 euro saja. Maar ik wil de zaad 10 euro geven. It's Of okay. planten. Is oké. Nah, itu adalah kerelaan saudara. En dat is zoals uw hart zegt. Nah, jadi perbedaannya persembahan persepuluhan adalah wajib bayar. Dus het verschil tussen de tiende en de heffing. De tiende is verplicht. Want dat is de paswoord. Lalu persembahan khusus En de heffing adalah berikan dengan sukacita saudara. is het offer die wij geven naast de tiende. Zoals onze hart zegt. Terserah saudara mau beri dengan sukacita. Dus dat is aan u de keuze met blijdschap hoe groot de zaad wilt u planten. Dan saudara akan menuai dengan sukacita. En u zult ook oogsten met blijdschap. Saudara dikasih tanah 1 hektar. Als u de grond krijgt van 1 hectare. Saudara cuma tanam 100 meter. En dan ga ik alleen planten 100 vierkante meter. Saudara nanti nuainya berapa? Hoeveel zal ik dan oogsten? In het gebied van 100 vierkante meter. Ya. Saudara mengerti ya? Kalau saudara dikasih 1 hektar, Als wij krijgen 10.000 vierkante meter. saudara bilang, wah musim bagus ini. Wauw, dit is echt Sudah hujannya sudah turun de karena saya mooie kasih tijd. perpuluhan. Het regen zal komen. Nggak ada lagi belalangnya. Er zijn geen springhanen. Saya tuh mau tanam 500 meter. Ik ga 500 vierkante meter planten. Saudara akan menuai Dan zullen wij 500 ook meter. oogsten in het gebied van Saudara bilang, 500 saya mau vierkante tanam meter. full 1 hektar. Of ik zeg, ik ga alle 10.000 vierkante meter Tanam planten. semua di situ. Alles. Saudara akan menuai 1 Dan zal hektar. ik ook oogsten 10.000 vierkante meter. Tuaian 100 meter, Het oogst van 100 vierkante meter. tuaian 500 meter,
oogst van 500 vierkante Tuaian meter, 1 hektar het woord van 10.000 vierkante meter, berbeda. is verschil. Meskipun tanahnya sama, De grond is hetzelfde. 1 hektar. 10.000 vierkante meter. Hujannya sama, Het regen is hetzelfde. belalangnya semua tidak ada. Dus er zijn geen springhaan. Makanya 2 Korintus 9. En daarom 2 Korintus 9. Terakhir saya kasih ayat. Dit is de laatste vers van mij vandaag. Ayat 6. 2 Korintus 9 vers 6. Ya, mulai ayat 6. Alkitab berkata, camkan ini. Kalau di versi saudara bedeng, itu tuh mikir ini. Nah, itu enak terus sama Tuhan. Ada di depan. Bedenk dit. Bedeng. Ini perlu mikir nah kalau Tuhan sudah bilang sama kita, Als camkan ini. God spreekt en begint met het woord bedenk. Saudara, Bedenk dit. Dit is een, saudara mau een serius geweldige- nggak kalau Tuhan bilang bedeng? Als God begint dit. zijn uitspraak met bedenk dit, dan gaan wij ook enthousiast luisteren. Ya, orang yang menabur sedikit akan menuai sedikit juga. Wie karig zaait, zal ook karig oogsten. Logis tuh, Is simpel. menabur Logisch. 100 meter ya tuai 100 meter. Als ik zaai 100 vierkante meter, zal ik ook 100 vierkante meter Maar oogsten. ada kesesatan di dalam gereja, Maar wij zijn vaak verdwaald. di dalam orang-orang Kristen yang tidak baca firman, Voor mensen die niet in het woord lezen of begrijpen. hidup dalam kesesatan. Wij leven in benauwdheid. Tidak pernah menabur. Wij planten niet. Lalu dia bilang, oh God is so good. I have overflowing. En wij zeggen, God is goed. Ik vertrouw dat u God bent die mij een overvloedig geeft. Itu tidak masuk akal saudara. Dat is onmogelijk. Ini melanggar firman. Dit is buiten het woord. Firman bilang kamu tabur banyak, kamu tuai banyak. Want het woord van God zei, wie mildelijk zaait, zal ook mildelijk oogsten. Tabur sedikit, tuai sedikit. Wie karig zaait, zal ook karig oogsten. Tuaian dijamin ada. Oogst is zeker. Tuaian dijamin ada. Het oog gaan we zeker doen. Ukurannya ada di saudara. Maar de maat meten wij zelf. Mau sedikit atau banyak. Een beetje of veel. Tuaian pasti ada. Maar het oogst is er. Kenapa? Karena langit sudah dibuka Waarom? Door de tiende is de hemelvenster open. dan belalang sudah pergi. En de springhanen zijn weggejaagd. Kalau saya punya tanah 1 hektar, Als ik grond heb van 10.000 vierkante jaminan meter. musim hujannya ada. En de zekerheid van Dan regen jaminan die komt. belalangnya habis. En de zekerheid dat er geen springhanen meer. Saya akan beli benih. Ik zal de beste Saya zaad akan taruh kopen. benih yang terbagus. En ik zal planten de Dan beste saya bisa kwaliteit van jadi mijn zaad. eksportir. Zodat wat? Zodat ik importeur kan worden. Amin saudara. Amen. Saudara mengerti firman ini? Kunnen wij het woord begrijpen vandaag? Ia yang menyediakan benih bagi penabur. Hij heeft de zaad gegeven aan de zaaier. Dan roti untuk dimakan. En brood om te eten. Ia juga yang akan menyediakan benih bagi kamu. Hij zal ook de zaad Benih. geven aan ons. Benih saudara jangan dikantongin semuanya. Dus de zaad moeten wij niet bewaren in onze Jangan taruh di portemonnee. rekening terus menerus. Jangan taruh terus di account saudara. Dus laten wij de zaad niet liggen over onze bankrekening. Yang saudara katakan tinggal sedikit, En wij zeggen, ja, maar de zaad is minder en minder geworden. akan tetap sedikit. Maar dan zal dat ook zo blijven. Nah, kalau saudara mengerti hukum tabur tuai. En als wij de wet van God begrijpen over zaai en oogst. Di firman Tuhan berkata, ia juga akan menyediakan benih bagi kamu dan melipat gandakan. En het woord van God zei, hij zal degene die zaad geeft en ook te vermenigvuldigen. Dan menumbuhkan buah-buah kebenaran. En laten groeien de waarheid in ons leven. 2 Korintus 9, 2 Korintus 9 11 ya kalau nggak salah. vers 11. Ayat 10 ya. Vers 10.
Benihnya Tuhan kasih, bukan karena kekuatan saudara. Saudara kerja, saudara punya benih. Het is itu. niet door onze eigen kracht dat wij kunnen leven. Saya ulangi satu ayat ini. Ik wil deze vers herhalen. Ia menyediakan benih bagi penabur. De, Dan de roti zaad untuk verschaft dimakan. aan de zaaier. Ada manajemen di sini, ditabur dan dimakan. Hier kunnen wij zien de management van God. Er is zaaien en eten. Jangan habiskan semua benih saudara-saudara, bikin semua jadi roti. Dus wij kunnen de zaad niet malen tot alleen maar de voedsel die wij alleen eten. Dan saudara tidak pernah menanam. En wij hebben nooit gezaaid. Saudara akan hidup di dalam satu penderitaan nanti. Wij zullen in armoede leven omdat wij geen investatie hebben gedaan. Ketika tidak ada lagi tuayan saudara. Als wij geen oogst kunnen En oogsten roti saudara sudah habis. en het brood is op. Saudara melihat orang yang menabur, mereka menuai. En wij zien mensen die oogsten omdat ze hebben gezaaid. Cuma iri hati yang ada. En er komt jaloezie en boosheid tegenover Kita God. katakan, loh kok saya satu gereja? En dat kunnen wij zeggen. Saya sama-sama doa pagi. En dan zeggen wij, ik zit ook in de kerk Saya samen met die persoon. sama-sama Ik kerja zit ook toilet. in de ochtendgebed samen met die Saya persoon. setiap Jumat datang sama-sama. En elke vrijdag kom ik ook voor om te Kok bidden. dia semakin diberkati, saya Zo semakin worden ze meer gezegend begitu en ik saja. lijk wel minder en minder. cek tuayan saudara. Benih saudara. Dan is het tijd Saudara menabur di om mana? onze zaad te controleren. Benih saudara De zaad akan menentukan zal tuayan bepalen saudara. het oogst die wij zullen binnenhalen. Saudara siap menuai tahun depan? Zijn wij klaar om te oogsten volgend jaar? Amen. Cuma sedikit, karena sudah saya ngomong benih. Saudara siap menuai berkali-kali lipat Zijn tahun wij depan? klaar om onze oogst binnen te halen volgend jaar? Amen. Masih ada 13 hari saudara. Wij hebben nog 13 dagen. Saudara cek semua. Deze 13 dagen zijn dagen waar wij Cek ketaatan saudara di dalam hati. ons controleren. Apakah Vooral saudara masih mau hidup di musim kering tahun depan? in gehoorzaamheid naar zijn woord toe. Pilihan ada di tangan De saudara. keuze is aan ons. Willen wij nog leven Pilihan ada di kepala in de saudara. droogte volgend jaar of zullen wij eindigen dit jaar? Hari ini Vandaag. Tuhan menyampaikan firman-Nya. God spreekt zijn woord. Seruan untuk bertobat. De oproep tot bekering. Kembali sama Tuhan. Maka Tuhan akan kembali kepada saudara. Keer terug tot God en God zal Sampai terugkeren. ketemu tahun Nah, 2017. Pastor Ata neemt afscheid en tot in Dan 2017 kita masing-masing akan bersuka cita dengan Tuhan. wij yang zullen kita. verblijd zijn. Saya sangat yakin 2017 saya menuai besar-besaran. Ik weet zeker, ik heb zo'n grote zekerheid in mijn hart dat met z'n allen zullen wij de grootste oogst 2017 Tuhan akan binnenhalen. kasih negara lebih banyak lagi ke saya God tahun zal depan. nog veel natieën geven. Karena saya minggu-minggu ini saya bayarin tiket-tiket pesawatnya orang. Dus dat is voor haar waarom zij is bezig om te zaaien, om de ticket te kopen voor heel veel mensen naar Saya de sedang menabur. zendingreis. Ik ben bezig om te zaaien. Karena saya tahu saya Omdat ik pasti weet. menuai. Ik zal zeker oogsten. Tuhan Yesus memberkati. God zegen. Ik hou van you all. Amen. Geef applaus voor koning Jezus. Halleluja. Halleluja.